Cooking at Sea is an international Erasmus Plus project to maintain the high quality of gastronomy and secure it for the future. Quality chefs are needed and able to process the local food products in an innovative and sustainable way in the kitchens. Het is echt gigantisch wat ik hier aantref. Ik zie ook heel veel enthousiaste jeugd. En wat me ook opgevallen is vanmiddag, met name vanmiddag, en dat moet ik ook een beetje aan mezelf denken. De wereld gaat voor je open op het moment dat je ergens komt waar je nog nooit eerder geweest bent. En dat zie ik hier bij de studenten ook. Een beetje bleu van wat is het, totdat je met elkaar iets gaat doen, iets maken, iets concreets maken, je gaat dingen uitwisselen. En dan heb je contact. Nou, en dat vind ik fantastisch. Dus het is veel groter, veel dynamischer, maar ook de gezichten van de studenten hier. Ik vind het echt heel mooi om te zien. All schools which are partners in the project are situated in a region close by the coast, and therefore the produce of the sea is a common factor and plays an important role. The module consists of 10 units. An important part of the new skills is the quality of the fish before and after preparation and during cooking. One of the partners in Portugal is particularly specialized in the quality of fish. Ja, ik was blij verrast te horen dat het volgend jaar gaat plaatsvinden in Middelburg. Maar het is een groot, 3-jarig project met 7 landen. Dat is niet niks. We weten vanuit Middelburg uit eigen ervaring hoe ingewikkeld het is om met partners te werken. Laat staan dat je met 7 partners moet samenwerken. De gemeente is faciliterend meehelpen om de instituten en instellingen, zeker ook de onderwijsinstellingen in de stad, mee te helpen in die ontwikkeling. En als we daar een steentje kunnen bijdragen door dit mooie project te mogen ontmoeten, binnen te halen, dan zijn we daar zeer toe bereid in volgend jaar. The units have been developed by different schools and will be tested in 3 pilots by students from different schools. Besides the general module Cooking at Sea, a study guide will also be developed for every unit for teachers and students, where a description of the study results are part of the unit. During the project, the teachers will be trained to be able to assess the students on the basis of study results in the module. During the meeting in France, there was a multiplier event with local and international guests. Knowledge of the region was shared to the visitors by the project partners. When the project concludes in 2020, there will be a multiplier event in Middelburg with all partners, regional and international guests.